Dit is lijn 7 richting Azartplein. Burgemeester Röellstraat, Slotermeerlaan. Overstappen op de lijnen 13 en 369. Plein 40, 45, Slotermeerlaan. Overstappen op de lijnen 21, 369 en streekvervoer. Burgemeester Eliasstraat.
Burgemeester Fockstraat. Burgemeester de Vlugtlaan, Bos en Lommerweg. Overstappen op de lijnen 21, 50, 51 en streekvervoer. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Bos en Lommerplein, Hoofdweg. Overstappen op de lijnen 15, 21 en streekvervoer. Jan van Galenstraat, Hoofdweg.
Mercatorplein, Jan Evertsenstraat, Hoofdweg. Overstappen op de lijnen 13, 15 en 18. Willem, Schoutenstraat, Hoofdweg. Hoofdweg, Postjesweg, Rembrandtpark. Overstappen op de lijnen 15, 17 en 18. Witte, de Withstraat, Postjesweg.
bank was inchecken. Oh. Dat is goedkoper. Withstraat, Kinkerstraat, Ten Katerstraat. Bilderdijkstraat, Kinkerstraat. Overstappen op de lijnen 3 en 17.
Elandsgracht, Marnixstraat, Nassaukade, busstation Elandsgracht. Overstappen op de lijnen 5, 17, 19 en streekvervoer. Leidseplein, Leidse Square, Entertainment Area, Marnixstraat, Stadhouderskade. Overstappen op de lijnen 1, 2, 5, 12, 19 en streekvervoer. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Rijksmuseum, Spiegelgracht, Museumplein, Museum District, Stedelijk Museum, Van Gogh Museum.
Vijzelgracht. Weteringscircuit. Ferdinand Bolstraat. Stadhouderskade. Heineken Experience. Overstappen op de lijnen 1, 19, 24 en 52. Frederiksplein, Stadhouderskade, Van Wouwstraat, Albert Kuipmarkt. Amsterdam Famous Street Market. Overstappen op de lijnen 1, 4 en 19.
Weesperplein. Overstappen op de lijnen 1, 19, 51, 53 en 54. Schravenzandenstraat. Alexanderplein, Mauritskade, Tropeninstituut. Overstappen op de lijnen 14 en 19. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Hoofdweg, Zeeburgerstraat.
Eerste Koehoornstraat, Oostenburgergracht, Krukiuskade. Overstappen op lijn 22. Eerste Leegwaterstraat. Rietlandpark, Pietheinkade. Overstappen op lijn 26. Van Eesterenlaan, Oostelijke Handelskade. Overstappen op de lijnen 43 en 65.
Azartplein, KNSM-laan, Sumatra-kade, eindpunt. Overstappen op de lijnen 43, 65 en F1. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Bedankt voor het kijken. Vond je dit een leuke video? Geef dan een duimpje omhoog en word abonnee. Thanks for watching. If you enjoyed this video then please leave a like. Also subscribe to see all our new videos. Spore 4. The Railway Entertainment Channel.